en welkom bij Erpskwerps Echt. We zijn een groep christenen die verwachten om heel binnenkort weer samenkomsten in het echt te houden, waar iedereen welkom zal zijn, in Erpskwerps. Ook posten we elke week een nieuwe video voor een stukje geestelijke bemoediging vanuit protestants-christelijk perspectief. Ook deze week hebben we weer 3 items voor je. We hebben een overdenking van Chris over een actueel onderwerp. En we hebben een gebed met beelden van de natuur rondom Erpskwerps. Maar we beginnen met deel 15 van onze serie beeldverhalen over het leven van Jezus. Misschien herken je de verhalen. Jezus verschijnt voor de hogepriester, het hoofd van het Sanhedrin. Die geeft dat woord aan de getuigen. Ik heb hem horen zeggen dat hij de tempel kan verwoesten en dat hij hem in 3 dagen weer zal opbouwen. Nee, dat zei hij niet. Hij zei, ik zal deze tempel, door mensenhanden gebouwd, verwoesten en een andere bouwen die niet het werk van mensen is. Zo waagt hij het om over de tempel te spreken, de heilige tempel van Jeruzalem, het huis van God. Ik registreer. De getuigenissen zijn tegenstrijdig, Jezus antwoordt niets, de meningen zijn verdeeld en de vergadering is het oneens. We stoppen met deze discussies over de tempel, want de beklaagde antwoordt niets. Jezus, vertel ons duidelijk, bent u de Messias, de Christus, de Zoon van de levende God? U zegt het, het is waar. En jullie zullen de mensenzoon zien zitten aan de rechterhand van de Almachtige God, en je zult hem zien komen op de wolken. Hij heeft God gelasterd. We hebben geen verdere getuigen meer nodig. Jullie hebben allemaal zijn godslastering gehoord. Hoe luidt jullie oordeel? De dood. Hij verdient de dood. Jezus beweert dat hij de mensenzoon is, waar de profeet Daniel over sprak, die opgenomen wordt in de hemel en bij God zelf zal zijn, en die alle heerschappij over alle landen en naties ontvangt. Wat een aanmatigende godslastering. Ik registreer. Alle rechters zijn buiten zichzelf na het horen van de godslastering en de hoge priester scheurt zijn kleren als teken van verontwaardiging. De zaak is besloten, maar voor iedere doodstraf moet de instemming van de Romeinse gouverneur verkregen worden. Hij alleen kan iemand ter dood veroordelen en het oordeel laten uitvoeren. We zullen Jezus aan hem voorleiden. Hij is wegens het feest in Jeruzalem. Intussen op het voorplein, bij het vuur. Het zou me niets verbazen als je ook bij die Jezus van Nazareth hoort. In ieder geval ben je een Galileër, want je accent verraadt je. Laat God mij straffen als ik lieg. Ik zweer dat ik die mens waarover jullie spreken niet ken. Maar hij had het me gezegd, deze nacht, voordat de haan kraait, zul je me 3 keer verloochenen. Ik ben een miserabele lafaard. Wanneer Judas het oordeel van de Hoge Raad hoort, krijgt hij gewetenswroeging en snelt hij naar het Sanhedrin om de 30 zilverstukken terug te brengen. Ik heb een verschrikkelijke zonde begaan door Jezus aan jullie uit te leveren. Ik heb onschuldig bloed verraden. Ik wil dit bloedgeld niet meer hebben. Wat gaat ons dat aan? Dat is jouw zaak. In grote vertwijfeling gaat Judas heen en hij hangt zich op. Terwijl men in de vroege ochtend Jezus naar Pilatus brengt, de afgevaardigden van het Sanhedrin willen Pilatus spreken. Vertel de gouverneur dat wij deze gevaarlijke oproerkraaier aan hem willen overleveren. Hij zegt de Messias en de koning der Joden te zijn. Maar wij kunnen dit paleis niet binnengaan, want het is de woonplaats van een heiden. Dan zouden we onrein zijn en het paasfeest niet kunnen vieren.
De gouverneur zal op het balkon komen, vanwaar hij het grote plein kan overzien. Waarvan wordt deze man beschuldigd? Gouverneur Pilatus, onze Hoge Raad, heeft hem ter dood veroordeeld. We brengen hem voor u, want u alleen mag een doodstraf uitvoeren. Ik feliciteer jullie voor de ijver die jullie betonen om de orde te bewaren. Dat is wel eens anders geweest. Breng de beschuldigde in het paleis. Ik wil hem zelf verhoren. Dankjewel, iedereen die aan dit stripverhaal heeft meegewerkt. Net zoals in die tijd zijn ook nu de meningen over wie Jezus werkelijk was en is nogal verdeeld. Maar als je gelooft dat Jezus God is en hem als zodanig erkent, dan mag je rechtstreeks met hem praten. Daarom nam Rita ook deze week weer een gebed voor ons op. Voel je vrij om met haar mee te bidden of om rustig naar haar woorden te luisteren en intussen te genieten van de beelden van de natuur rondom Erpskwerps, die zijn opgenomen door Christina. Heer, u weet alles, u ziet alles en u kent ons door en door. En telkens weer vraagt u ons om u te vertrouwen. Heer, ik ben zo blij dat u mij bleef roepen, ook wanneer ik de andere kant opkeek. Net zoals u Adam en Eva opzocht toen ze zich verstopten nadat ze hun ongehoorzaamheid beseften. U liet hen niet in de steek, maar u riep hen met de woorden: waar zijn jullie? Alsof u niet wist wat ze gedaan hadden en waar ze waren. Gelukkig liet u hen niet in de steek. En zij lieten zich door u vinden en gingen met u in gesprek. Heer, ik ben zo blij te weten dat u van me houdt. U bent mij blijven roepen tot ik antwoordde. Ik weet dat u mij vergeving schenkt en zuivert van alle kwaad. Heer, u bent het fundament van mijn bestaan. Zonder u zou de grond onder mij wegschuiven en zou ik vallen. Maar dank u, Heer, dat u me recht houdt. Ik hou van u, o Heer. Dankjewel Rita en Christina. Misschien heb je net als ik wel eens iets gehad waarvoor je het juiste moment wilde afwachten. Of een moment waarvan je zei, toen kreeg ik een kans die ik had moeten grijpen. Chris heeft voor ons een overdenking over dat momentum en over de Emmausgangers in de Bijbel. Dag iedereen. Die tekening op de achtergrond dateert uit 1605. Pieter gunt ons een blik in de keuken van een welgestelde familie. De bevolking van de Nederlanden was toen de best gevoede van gans Europa. En dat blijkt ook hier. Maar in de marge gebeurt er iets merkwaardigs, dat je pas ziet na aandachtige studie. Want in die achterkamer zit Jezus aan tafel met de Emmausgangers. Het lijkt een anachronisme, want Jezus leefde niet in 1605 en Emmaus ligt niet in de Nederlanden. Maar eigenlijk is het geen anachronisme, want Jezus zegt: waar 2 of 3 mensen in mijn naam samen zijn, ben ik in het midden. En dat gold 2000 jaar geleden in Israël en ook in 1605 in de Nederlanden. En dat geldt vandaag nog.
Wellicht heeft het keukenpersoneel het drietal zien passeren, maar ze besteden er verder geen aandacht aan. Ook nu zien heel wat mensen op een of ander tijdstip in hun leven Jezus passeren of opnieuw passeren. Dan komt het erop aan de gelegenheid om Hem te leren kennen aan te grijpen. Dat is het momentum, of die gunstige gelegenheid om een verandering door te voeren. Paulus spreekt daarover. Als Gods medewerkers sporen wij u dan ook aan, laat de goedheid die Hij u bewijst niet tevergeefs zijn. God zegt, wanneer de tijd daarvoor gekomen is, luister ik naar je. Op de dag van de redding help ik je. Nu is de tijd daarvoor gekomen. Nu is de dag van de redding. Als je je aangesproken voelt door Jezus, laat dan het momentum niet passeren, want uitstel leidt vaak tot afstel en God lijkt dan verdwenen. Het wachten dat gepaard gaat met onderzoeken en vragen stellen is wel een goede zaak, want het geniet de voorkeur om beslissingen niet overhaast te nemen. Jezus dringt er trouwens op aan om eerst de kosten te berekenen, maar zomaar de keuze voor verandering uitstellen maakt de situatie alleen maar moeilijker. Want het eerste enthousiasme dooft uit en die gebeurtenissen die wezen op Gods bestaan verdwijnen naar de achtergrond. Hetgeen eerst zo sterk aansprak, wordt nu gerelativeerd en de innerlijke stem wordt het zwijgen opgelegd. Veel mensen raken gaandeweg steeds dieper verankerd in een wereld die van God vervreemd is. Niet voor niets zegt Jezus dat het voor rijke mensen erg moeilijk is om Gods koninkrijk binnen te gaan. Ze hebben tal van belangen die een barrière vormen om de weg van bescheidenheid en medeleven te gaan volgen. In de evangelies lees je over een rijke jongeman die gefascineerd was door Jezus en hem opzocht. Maar uiteindelijk maakte hij geen gebruik van het momentum, want hij vond de prijs te hoog. En natuurlijk kan zo iemand er later toch voor kiezen om God de eerste plaats te geven. Maar die kans is klein, want wellicht zal hij voortaan Jezus smijden en zich verder van God verwijderen. En hij zal, zoals velen, voorrang geven aan zijn eigen belang. We zoomen nu in op de Emmausgangers. Ze waren getraumatiseerd door de kruisdood van Jezus en keerden ten neergeslagen huiswaarts na het Paschafeest. Diezelfde dag gingen 2 van de leerlingen op weg naar een dorp dat Emmaus heet. Ze spraken met elkaar over alles wat er was voorgevallen. Terwijl ze zo met elkaar in gesprek waren, kwam Jezus zelf naar hen toe en liep met hen mee. Maar hun blik werd vertroebeld, zodat ze hem niet herkenden. Hij vroeg hen, waar loopt u toch over te praten? Daarop bleven ze somber gestemd staan. En dan vertellen ze aan Jezus dat een zekere Jezus van Nazareth, waarvan zij hoopten dat hij Israël zou bevrijden, ter dood werd gebracht. Maar enkele vrouwen beweren nu dat hij terug leeft. En Jezus reageert als volgt. Hebt u dan zo weinig verstand en bent u zo traag van begrip dat u niet gelooft in alles wat de profeten gezegd hebben? Moest de Messias al dat lijden niet ondergaan om zijn glorie binnen te gaan? Daarna verklaarde hij hen wat er in al de schriften over hem geschreven stond. En hij begon bij Mozes en de profeten. Uit de vergelijking van Jezus' leven met de gebeurtenissen en de rituelen en de profetische woorden van het Oude Testament hadden ze kunnen concluderen dat hij de Messias is. We zien hier welk groot gezag Jezus aan die boeken geeft. Ook wij kunnen vandaag, gebruikmakend van het Oude Testament en van het levensverhaal van Jezus en van de verklaringen in de brieven van de apostelen, tot de juiste conclusies komen over wie Jezus werkelijk is. De Bijbel kan ons de ogen openen. Jezus zegt hier ook dat dit lijden noodzakelijk was om de glorie in te gaan. Die glorie wijst op zijn opname
met dat nieuwsoortig lichaam in de heerlijke, eeuwige dimensie van de Vader. Dat is iets waarin ook wij hem mogen volgen. De Emmausgangers komen nu toe op een bestemming. Jezus deed alsof hij verder wilde reizen. Maar ze drongen er sterk bij hem op aan om dat niet te doen. Toen hij met hen aan tafel aanlag, nam hij het brood, sprak het zegengebed uit, brak het en gaf het hun. Nu werden hun ogen geopend en herkenden ze hem. Maar hij werd onttrokken aan een blik. Daarop zeiden ze tegen elkaar: brandde ons hart niet toen hij onderweg met ons sprak en de schriften voor ons ontsloot. En hier blijkt hun grote honger om God nog beter te leren kennen. Doordat ze gebruik maakten van het momentum, hebben ze niet alleen bijgeleerd, maar hebben ze Jezus ook echt ontmoet. Wanneer ook wij gebruik maken van het momentum, kunnen ook wij hem met een brandend hart ontmoeten. Dat wensen we jullie toe. Dankjewel Chris. En dat was het voor deze week. Als er in deze video iets is gezegd waarop je wil reageren, of als je eens met 1 of 2 van ons een kopje koffie wil drinken en vragen wil stellen over wie wij zijn en wat we geloven, of als je ons wil vragen om iets specifieks voor jou te bidden, neem dan gerust contact met ons op. Ons e-mailadres is contact@erpskwerpsecht.org. Ook willen we graag van je horen als je interesse hebt om onze samenkomsten in Erpskwerps mee te maken, natuurlijk op een manier die zo coronaveilig mogelijk is. En natuurlijk kun je ook zelf de Bijbelgedeelten opzoeken die in deze video zijn genoemd, ze nog eens nalezen en aan God vragen om tot je te spreken. En anders zie je ons volgende week weer met een nieuwe video vanaf 10 uur op de zondagochtend op YouTube en op Facebook. Dag!